Rikst, Emma, Brit, Berit, Anne, Martine, Esmee, Nienke en Anouk, Silke A en Anke en Aniek en Anna-Romy en Tamara en Mirte en Ali en Sophie en Emma en Jente en Renate. Let je me verjaren! Er is een oorleding. Je hebt mij die in ons Songfestival van Ben bij deze klasse. Ben je bot aan het oefenen met deze groep? Ja, een heel soort. Ja, hè? Ja. Maar ze zongen direct al. Lieke mooi is eigenlijk ontdaan. Een hele mooie schroeven dat ze het wonnen hebben. Denk je vaker even jongles? Nou, we jongen wel soort op squallen. Ja, dat is leuk. Leuke groep, hè? We zijn de heren. Ja, die doaren net. Nee. Nee, dat denk ik niet. Oh, wat flauw, hè? Hihi. Het nummer is bestaand nummer. Is dat speciaal skreun? Nee, bestaand nummer. We konden kiezen en ik hier dit verskuut kozen. En de band vond ik leuk. Nou, ik praat straks alleen met hem. Zullen we het maar live doen? Ja. Ja. Ik ben even de dominee. Dominee Hasperskwallen uit Akrum. Ja, precies. Ja, dan ga ik het even goed zijn voordat ik fout maatje. Ben je er klaar voor? Ja! Live in Oudewijn! Dat ik bij de jen, dat is mijn allerbeste
Applaus van jezelf, doe maar. Oh, ben je net zo tevreden? Jawel. Nou, dan mag je toch juichen voor jezelf? Ja. Nou, laten we eens even jaren. Ja, kom op. Een beetje lawaai, meidje, toch? Wie en jou wat tevreden met de uitviering, mevrouw? Ik wel. Ja? Jawel. Hij prot oefenek van die wedstrijd, of net? Ja. Je vergeet, je zei het al een beetje, hè? Maar dat moest een tekst goed uit te hollen. Maar je hebt even de mensen die de radio aan hartstikke leuk. Ik bedoel, lekker hingen. Ze doen nog een prachtig donske. Waar hij die zelf betocht, of had juf die betocht, het donske? Nou, eigenlijk juf en wij. Oh, je samenwerking. Ja. Je hebt hier een inspraak. Ja. En hij al eens vaker met die in zo'n wedstrijd, of wie dit de eerste keer? 2 jaar geleden heb ik mooi in, alleen toen kwamen we net terug van rondes. Oh, Heel jammer. maar wat een verschil met nou dus. Ja, we hebben er volle vertrouwen in. Ja, maar nou wil je hem stralen, een beetje zelfvertrouwen. Jazeker. Ja, prachtig. Je hebt al dezelfde shirts aan. Waar had hij maken? Had men dit maken of net? Nee. Nee. Shirt er wel prachtig uit, hè? Ja. Je kan wel vaker optreden, dacht ik. Ja, dat kan wel. Ja. Ja. Ik geloof dat er ook nog een optreden bij komt. Ja. Weet je maar waar? Hast je enig idee waar? Nee. Daar zit een meneer. Gurbe, kom er even bij. Gurbe zei ik goed net in beeld, maar ik ga hem er even bij. Gurbe, je had jongensgala. Ja. En dan komen we deze dames wat zien. Ja, dat is eigenlijk al de bedoeling. Wij vonden het leuk. We hadden dat ze won hier via collega Geertje de Vries, die bij dat Benishong Festival belutsen is. En toen hebben we eerst eens even jet of het wel wat wie. Maar wel voorzichtig. Maar we vonden dit zo hartstikke leuk. Dus we hebben de meisje van jou door Ham, Pieter Wilkens en Anneke Daum en Griet Wiersman en ik. Zou het leuk wezen om haar te vregen om op uw Fries Jongensgala op te treden. Wij hebben slotverrekening als hier voor de doelstelling om jong talent en de jeugd erbij te beloeken. Dat doen we onder ordening met de Friese Jeugd van Varen, het Friese Jeugd van Varen Orkest, dat het er direct weer bij is. Maar een klasse vol met jongende band is natuurlijk prachtig. We zien een beetje met het punt dat er zitten natuurlijk groep achters tussen. En die zitten na de vakantie net meer op. Ja, het is naar de vakantie natuurlijk. Maar ik heb van juf begrepen dat je maar een reunie van mij, of net? En dat je hem dan in november nog even komt te jongen. Dus eind november ben je 2 keer zaterdag te jongens en snijden op het Fries Jongensgala in de Lawaai in Dracht. Ik vind het gek. Dankjewel, Gurbe. Ja, even spontaan. Ik vond het zo leuk. Dus je krijgt geen op herhaling. Je mag toch 2 keer optreden minstens. Dus dit wordt nog wat. Ja. Ja, nou, de tekst goed te horen. Hij mag je op vakantie of net? Nee. Nee. Maak je hem nog even? Ja, Hoe lang nog? 2 weken. Oh, nou, dat is de haast gebeurd. Hè? Ja. En dan lekker vakantie. Dankjewel. Ja, ze zit bij ons hier. Hoi. En we zien hem weer op het Jongensgala. Ga lekker zitten en ik vond het echt helemaal top. Het is alweer weer om te zien en te hard in trouwens. Dus